Goedenavond allemaal, welkom in het nieuwe online Alzheimer Café, de eerste van dit jaar. We hopen dat we heel snel weer live met elkaar kunnen spreken natuurlijk, maar voor nu doen we het nog met een opname. En vanavond hebben we het thema diagnose dementie en nu. En we zitten, zoals jullie kunnen zien, op een bijzondere plek hier. We zijn namelijk te gast in de bibliotheek in Venray. En dat heeft alles te maken met onze tweede gastspreker van vanavond, Marita Peters. Zij wordt straks nog aan jullie voorgesteld. En onze andere gast van vanavond is Pedro Jacobs. Welkom, Pedro. Dankjewel. Pedro, jij bent trajectbegeleider bij Hulp bij Dementie, heb ik begrepen. Klopt helemaal. Wat houdt dat in, een trajectbegeleider? Nou ja, dat is heel veelomvattend, maar een trajectbegeleider Hulp bij Dementie begeleidt in principe mensen waar sprake is van dementie, waar dus een diagnose is gesteld of waar een vermoeden van dementie is. Mm-hmm. En in principe krijgen wij een verwijzing via de huisarts of via de geriater en worden dan gekoppeld aan een cliënt die te maken heeft dus met dementie of een vermoeden van. En wij volgen dat traject eigenlijk zolang als dat noodzakelijk is. En dat kan zijn dat dat is tot aan een opname toe of waar eerder misschien sprake zou kunnen zijn als mensen eerder zouden komen te overlijden. Mm-hmm. Dus eigenlijk zijn jullie heel lang in beeld dan? Dat wisselt eigenlijk heel sterk. Mm-hmm. Het is ook heel erg afhankelijk van wanneer we daadwerkelijk betrokken gaan worden bij iemand. We zien eigenlijk nu steeds meer dat we door bekendheid ook steeds eerder in het proces betrokken worden. En dat betekent dan letterlijk dat we soms jaren, sommige mensen komen het is op dit moment al 6 jaar. Dus dat is al een hele lange tijd. Ja. En bij sommige mensen ben ik ook geweest, maar daar kwam ik dan pas heel laat in het proces daar. En dan was het soms maar een half jaar of een jaar. En dan werden mensen soms noodgedwongen opgenomen omdat het thuis niet meer ging. Ja. Hey, en je zei net, de huisarts of de geriater, die schakelt jullie in. Zijn alle huisartsen hier in de regio zeg maar, daar dan bekend mee? Want ik hoor je ook zeggen, soms kom ik wat later dan een andere keer. Ja. Nou ja, weet je, alle huisartsenpraktijken zijn daarmee bekend. Hè? Mm-hmm. In Noord- en Midden-Limburg in ieder geval. Hè? En hier spreken we natuurlijk over Noord-Limburg. Mm-hmm. En hier zijn al alle huisartsenpraktijken ermee bekend. Alleen het maakt soms uit dat door letterlijk aan mensen wordt gevraagd of ze akkoord gaan met de inzet van trajectbegeleiding. Okay. En in sommige situaties kiezen er mensen voor om dat nog niet te doen. En dat kan dan natuurlijk vanuit persoonlijke redenen zo zijn. En dat betekent soms dat we pas later instappen. En bij sommige mensen komen we wellicht ook nooit in beeld, omdat mensen een dusdanig sociaal netwerk om zich heen hebben dat ze dat soms ook zelf kunnen doen. Ja. Maar dat is in de meeste gevallen eigenlijk niet het geval. En dan is onze begeleiding eigenlijk wel gewenst. En je zei net ook bij de diagnose dementie of het vermoeden van dementie. We hebben het een van de vorige keren gehad over het niet-pluisgevoel, zeg maar, wat mensen kunnen hebben. Daar sluit het eigenlijk al, kan dit heel snel op aansluiten, begrijp ik. Ja, inderdaad. Ja. Kijk, net wat je zegt, een niet-pluisgevoel. Wanneer begint zo'n proces? Dat is voor heel veel mensen niet heel duidelijk. Ja, heel veel mensen denken van, het is leeftijdsgerelateerde klachten. Mm-hmm. Want in de meeste gevallen spreken we natuurlijk over dementie bij mensen die zeg maar 65 jaar of ouder zijn. En dat is natuurlijk ook wel een groep jongere mensen. Maar in de meeste gevallen zijn het mensen op leeftijd. Mm-hmm. En dan wordt er heel vaak gedacht aan leeftijdsgerelateerde klachten. Wordt er lang niet altijd gedacht aan een mogelijk proces van dementie. En dan zie je letterlijk dat op het moment dat er steeds meer signalen komen, steeds meer het niet-pluisgevoel er is, dat mensen uiteindelijk dan toch de weg naar de huisarts nemen en uiteindelijk dan of vaker bij de geriater terechtkomen. Ja, en als je dan, want je stapt eigenlijk
een gezin of een familiesituatie binnen meestal, denk ik. Hè? Wat kun je dan in eerste instantie zeg maar voor de mensen betekenen? Niet alleen voor degene die de diagnose heeft gekregen, maar ook voor de naasten daarvan. Ja. Nou ja, goed, ik denk dat we daar een hele sterke rol in kunnen spelen. Ik moet wel daarbij zeggen, het is heel erg afhankelijk van hoe de situatie is. Want kijk, als mensen daadwerkelijk alleen zijn, dan is het alweer anders dan dat als mensen nog samenwonen met een partner. Als er wel of geen kinderen zijn. Dus dat maakt soms heel erg uit hoe je dan daarin betrokken kunt raken. We zien dus bijvoorbeeld ook heel vaak dat mensen, omdat ze geen inzicht hebben in dat ziek zijn, dus ook letterlijk zeggen van, nou, je bent niet gewenst, het is niet nodig, met mij is er niks aan de hand, dus laat maar. Dus in die zin is het soms ook heel lastig om bij mensen überhaupt binnen te komen, maar nou goed, uiteindelijk lukt het vaak toch nog wel. En dan is het in het begin heel erg met elkaar bespreken, samen letterlijk bespreken van waar ligt de behoefte, hoe gaat het, wat gaat er goed, maar ook wat gaat er minder goed, waar lopen mensen tegenaan. En dat is dan niet alleen maar voor de mensen die de dementie zelf ervaren, maar ook vooral om de mensen eromheen, de mantelzorgers, letterlijk de partner, de kinderen en noem maar op. En daar is vaak heel erg behoefte aan om daar een stukje ondersteuning te bieden in bijvoorbeeld een stukje psyche-educatie. Om daadwerkelijk mensen wegwijs te maken van, goh, hoe ga je nou met bepaalde problematiek om? Hoe kun je daar het beste op reageren? Wat zijn alle mogelijkheden van ondersteuning? Waar kunnen we die halen? Wie gaat dat organiseren? Wat is er voor nodig? En daar zijn wij als trajectbegeleiders, zeg maar de spin in het web letterlijk, waar wij dus van de hoed en de rand weten en dat we de kortste lijntjes weten en ook kunnen oppakken om dat uiteindelijk te realiseren. Nou val ik heel eventjes in. Wat voor opleiding heb jij dan genoten? Want het is allesomvattend. En ik hoor je van alles vertellen. Maar wat voor opleiding heb jij genoten en je collega's? Nou ja, ook dat is heel divers. Ik persoonlijk ben opgeleid als psychiatrisch verpleegkundige, dus ik kom uit de GGZ-kant, Vincent van Gogh. Maar er zijn collega's die bijvoorbeeld vanuit Synthese komen, of vanuit Ficorie, of vanuit Groene Kruis Thuiszorg. En zo hebben we nog veel meer participerende organisaties die allemaal hun kennis en kunde meebrengen. En in die zin kunnen we dan ook heel sterk van elkaars kennis en kunde gebruik maken. Dat we zeggen van nou, iemand weet wat meer af van regelgeving, of de ander weet iets meer af van probleemgedrag. En zo kunnen we bij elkaar te raden gaan om elkaar daarin te ondersteunen en uiteindelijk gebruik te maken van elkaars kennis en kunde, wat we dan ook weer meenemen in de thuissituatie. Ja, ik kan me ook voorstellen dat, omdat jullie vaak wel redelijk vroeg zeg maar binnenkomen, niet altijd, vertelde je net al, dat het best wel een heftige periode is waarin je bij mensen in hun leven stapt eigenlijk. Hoe is dat voor jou? Nou ja, ik ben me er heel erg bewust van dat ik natuurlijk te gast ben bij mensen thuis. En dat maakt ook dat ik elke situatie weer opnieuw probeer dusdanig in te schatten dat ik het een plekje geef van, goh, wat is hier nou wenselijk? Waar kan ik mensen in ondersteunen? Wat kan ik voor hen betekenen? Dus het gesprek aangaan met mensen, daadwerkelijk hen laten vertellen waar de schoen wringt of waar ze behoefte aan hebben. Ja, dat maakt al heel erg uit hoe je daar kunt gaan zitten. En in het begin is het elkaar leren kennen. Wat kunnen ze van mij verwachten? Wat probeer ik bij mensen daadwerkelijk voor elkaar te krijgen. We proberen daar uiteindelijk elkaar in te vinden. En gaande de weg moet ik zeggen, merk ik eigenlijk altijd wel dat er een stukje vertrouwen wordt gewonnen naar elkaar toe. En dat we op een gegeven moment ook een stukje vrijer naar elkaar kunnen spreken. Want ja, precies wat je zegt, er komen nogal wat onderwerpen op de tafel die je niet zomaar met Jan en Alleman zou bespreken. En op het moment dat je dat stukje vertrouwen hebt gewonnen en dat je vanuit kennis en kunde spreekt, durven mensen soms ook dat met jou te delen. En dan kun je eigenlijk op basis van dat ook echt iets voor hen betekenen. Ja. Wat vind je het mooiste aan je vak? Het mooiste vind ik letterlijk het omgaan met mensen. Iets voor een ander kunnen betekenen en uiteindelijk zelf met hun samen de weg bewandelen die
die niet altijd even glad is, zeg maar. Hè. We komen overal wel op de weg, zijn er hobbels en drempels. En die proberen we vooral samen te nemen. En vooral denk ik de wisselwerking van met mensen omgaan, gebruikmakend van het sociaal netwerk wat er is, van het professioneel netwerk wat er is. Want we hebben natuurlijk met heel veel mensen van doen waar we mee overleggen, waar we mee kortsluiten, waar we mee afstemmen, zodat we uiteindelijk in het welzijn van de persoon die te maken heeft met dementie en de mantelzorgers van dienst kunnen zijn. Ja. Mooi. En ik kan me ook zo voorstellen, zelf ben ik nog niet gelukkig in mijn naaste omgeving bekend met dementie. Maar ik kan me voorstellen als het gaat gebeuren, er gebeurt nogal veel. En wat ik nu wel al heb geleerd in deze korte tijd dat ik hierbij betrokken ben, is dat er heel veel organisaties en zaken zijn die mensen kunnen helpen, waar ze gebruik van kunnen maken. Maar ja, je moet het ook maar allemaal weten. En als ik het goed begrijp, kunnen jullie daar een hele goede ondersteunende rol in bieden. Ja, precies. Hè. Ik denk dat we wel kunnen zeggen, of in ieder geval kan ik zeker vanuit mezelf spreken, dat ik kennis heb van het netwerk wat in Venray en omgeving is, zodat ik mensen ook adequaat op weg kan helpen van waar kunnen we gebruik van maken, wat zijn de mogelijkheden en op welke manier kunnen we dat dan uiteindelijk realiseren en wie gaat dat doen. Dus in die zin denk ik dat ik daar veel in kan betekenen. Ja. Heb je nog een mooi praktijkvoorbeeld bijvoorbeeld zonder daarbij in persoonlijke details te treden natuurlijk, van een situatie waarin je veel hebt toegevoegd of waarin je denkt van daar hebben wij echt het verschil gemaakt? Ja. Nou ja, weet je, er zijn zoveel situaties om te kunnen benoemen. En soms zijn het maar hele kleine dingetjes die heel waardevol kunnen zijn. Dus ja, het is niet iets waar je van zegt van goh, dat is nou, omdat het zo groot is, omdat het zoveel opgeleverd is, is dat het mooie. Het feit dat ik soms door partners nog eens een keer apart wordt gebeld met het feit dat ze zeggen van goh Pedro, het was een heel fijn gesprek, het voelde heel vertrouwd, ik heb mijn verhaal heel fijn met jou kunnen delen, is voor mij soms al voldoende om met een goed gevoel mijn werk te kunnen doen. Ja. Dat geloof ik. Ik heb nog wel een vraag aan jou, Pedro. Ja. Werk jij veel al alleen of maak jij nog een terugkoppeling aan iemand? Ben je verantwoording verschuldigd aan iemand of is de eindverantwoordelijke bij jou? Nou ja, je werkt als trajectbegeleider eigenlijk best wel heel veel solistisch, hè, dus alleen. Maar het is natuurlijk niet zo dat ik dat alleen maar in mijn uppie doe. Ik heb natuurlijk ook wel mensen om me heen waar ik een terugkoppeling mee heb. Ik heb natuurlijk in eerste instantie hele lieve collega's waar ik regelmatig contact mee heb. En op momenten dat ik denk van, goh, dat is iets waar we met elkaar kunnen bespreken. Of daar zou ik een vraag over hebben of daar wil ik een advies in hebben. Zoek ik mijn collega's op. Nou ja, goed, elke maandag hebben wij een soort van overleg waar ook andere deskundigen bij zitten. Waar onder andere een specialist oudergeneeskunde bij zit, een psycholoog zit erbij en daarin bespreken we dan ook weer apart casussen waar we zeggen van goh, hoe hiermee verder om dan ook nog in een breder perspectief advies te krijgen. Dus ja goed, er zijn dus heel veel mensen buiten mijzelf waar ik ook gebruik van maak. En de huisarts, wat voor rol heeft die daar? Nou ja, kijk, de huisarts blijft eigenlijk in alle situaties eindverantwoordelijk. Dus in die zin blijft ook dat lijntje naar de huisarts toe blijft bestaan. Dus ik zelf heb dan met al die verschillende praktijken waar ik werk regelmatig een afspraak voor overleg, waar ik dan eigenlijk alle cliënten waar ik kom met de huisarts of met de huisarts de praktijkondersteuner samen doorspreek, om in ieder geval op de hoogte te blijven van elkaars situaties, hoe dat het gaat en zodat de huisarts ook weet hoe het is. Ja. Het is nu coronatijd. Kun jij zomaar op huisbezoek gaan of hoe gaat dat? Heb jij ook maatregelen die je moet treffen? Ja, eigenlijk net als ieder ander. Hè. Ik bedoel, steeds opnieuw stemmen we af met elkaar, met de organisatie vanuit waar
ik dan ook werk om te horen wat de richtlijnen zijn. Dus we houden ons aan de protocollen die er zijn. En dat betekent letterlijk op dit moment dat we maximaal 2 huisbezoeken per dag mogen doen. Beschermende maatregelen hebben als mondkapjes en noem maar op. En dat we van tevoren inderdaad even nachecken of het ook kan. Hè, als mensen geen klachten hebben. Dus ja, we houden er ook rekening mee. Ja. En dat is voor mensen natuurlijk ook wel weer spannend en anders als je beschermd zeg maar binnenkomt. Dat is inderdaad zo, want ja, herkenning is dan natuurlijk toch even anders. Hè? Ja, mantelzorgers weten natuurlijk wie ik ben en kunnen zich er iets bij voorstellen. Mensen die te maken hebben met het proces van dementie, ja, daar is er natuurlijk soms een ander verhaal van. En is het soms schrikken van, ja, wie ben jij en wat kom jij doen? En herkennen dan je niet zomaar. Ja. Nou ja, gelukkig hebben we een mooie site, hè? Ik bedoel, daar staan onze foto's op. En in die zin kunnen we dan ook nog eens een keer de foto laten zien wie ik ben. En dan meestal is het dan ook wel goed. Het is niet dat ik dat elke keer nodig heb, maar een enkele keer gebruik ik dat wel eens. Dat is wel slim, ja. Nou, Marita, we hebben net Pedro en Nicole gehoord. En nou zijn wij te gast hier in de bibliotheek van Venray. De bibliotheek van Venray is ook bekend vanwege de Dementheek. Kun jij daar wat over vertellen, Marita? Ja, dat klopt. We hebben hier een dementheek. En daar hebben we boeken in staan voor mensen die met dementie te maken hebben. Voor de mensen zelf, maar ook voor de mensen om hen heen. We hebben informatieve boeken waarin staat over het proces van dementie. Er staat een collectie romans waar ervaringsverhalen in staan. En er staan ook activeringsmaterialen om mensen die dementie te hebben nog een keer te laten kijken. Bijvoorbeeld in een puzzel of een spel of boeken met foto's van vroeger. Dus eigenlijk wil je zeggen van, is er hier heel veel informatie te halen? Ja. En is het eigenlijk voor iedere doelgroep? Ja, dat klopt. Dus ook voor de kleinkinderen bijvoorbeeld. Er staat ook een kleine collectie jeugdboeken die over dementie gaan. Dus als je opa of oma dementie heeft, dan kun je uit zo'n boek daar leren hoe dat eigenlijk in elkaar zit. Oké. Nou zien we hier een hele grote biep. Ik kan me voorstellen dat dat een wirwar is. Is er een speciale hoek gemaakt voor de dementheek? Ja, er is een speciale dementheek en daar staan speciaal de materialen in die over dementie gaan. Nu is het zo van, jij doet nu het woord voor de dementheek. Ben jij ook aanspreekbaar om informatie te leveren? Of hoe gaat dat? Of zijn er alle collega's van jou? In principe zijn alle collega's daar voor aanspreekbaar. Maar mijn collega Marga Bakker is eigenlijk het aanspreekpunt. Oké. Dementheek. Nou weet ik dat er een soort belevingskoffers zijn. Of hoe noemen jullie dat precies? We noemen dat herinneringskoffers. Ja. We hebben 9 herinneringskoffers over verschillende onderwerpen. Bijvoorbeeld, eentje is verliefd, verloofd, getrouwd. Waarin dat hele proces in de vorm van liedjes, gedichten, verhalen, spelletjes, foto's passeert. We hebben ook het huishouden. En daar zitten wat materialen in, zoals het huishouden vroeger was. Er zit een spel in. En ja, eigenlijk zijn alle koffertjes ongeveer hetzelfde opgebouwd. Er zitten ook overal spreekwoorden en gezegdes in. Want mensen die dementeren hebben die gezegdes nog en spreekwoorden nog heel vaak in hun hoofd zitten. En ja, die worden wel heel veel geleend. Oké. Ja. Dat uitlenen, wat voor kosten zitten daaraan verbonden? Als je lid bent van de bibliotheek is het gratis. Oké. Ja. En als je geen lid bent, heb je dan nog een mogelijkheid om alleen dat koffer te halen? Of wat is daaraan mogelijk? Als je geen lid bent, dan is er een mogelijkheid om lid te worden.
En er is een mogelijkheid om een gelegenheidspas te nemen. En dan betaal je per materiaal wat je leent. Oké. Dan betaal je dus niet voor het geen jaarabonnement, maar dan betaal je 1,50 per materiaal. Dan heb ik nog een andere vraag, want je hebt de herinneringskoffer, hè? Maar ik heb ook wel eens gehoord over EHBD. Waar staat die afkorting precies voor? Dat is een koffertje eerste hulp bij dementie. Dus op het moment dat iemand de diagnose dementie krijgt, dan kan zo'n koffertje geleend worden en dan zitten daar materialen in. Waar je meer informatie over kunt vinden. En dan ook voor iedereen. Voor de dementerende zelf, maar ook voor het kleinkind, voor de mantelzorger, voor de familie. En er zit een klapper in met een heleboel folders. En daar staan ook een heleboel websites in vermeld waar je weer verder op kunt kijken. Dus eigenlijk is die EHBD-koffer ook heel ideaal voor de trajectbegeleiders. Ja. Dat ze daar de mensen op kunnen attenderen van, hey, ga naar de biep en daar heb je alles in één. Dus Dat klopt. Zowel voor de kinderen als voor grotere. Ja, Oh, dat is wel klopt. een hele goeie. Pedro? Neem mee, zou ik zeggen. Ja, ik kende het hoor. Dus. Nou, dat is een goed iets. Worden er ook nog activiteiten gehouden binnen de Dementheek, zeg maar? Ja, er zijn wel wat activiteiten. Dit jaar met corona is natuurlijk niets doorgegaan. Maar er is in ieder geval ieder jaar in de eerste week van oktober is de internationale voorleeslunch voor ouderen. En dan wordt er een activiteit georganiseerd dat de laatste jaren meestal leerlingen van de gildeopleiding voor gaan lezen bij ouderen. Oh, wat leuk. Ja, het is heel leuk. Het was heel jammer dat het dit jaar niet door kon gaan. Nee, dat kan me wel Ja. bij voorstellen. Dat kan me Ja. wel bij voorstellen. Eens even kijken, bezoekers. Komen die hier veel? Ja, nu natuurlijk vanwege coronatijd niet. Op Maar dit moment zijn we gesloten, maar ja, er komen wel regelmatig bezoekers. De materialen worden ook wel uitgeleend. Er is ook een tijdje geweest dat er iemand van Venray Dementievriendelijk aan de tafel zat daar. Als er bezoekers waren met vragen die geholpen werden. Maar daar was dan weer net de animo te weinig voor. En daar zijn we mee gestopt toen. ja, je moet het ook gaan uitproberen. Hè? Van, Ja. is er animo Ja. voor ja of nee? Hè? Ja, en mocht er weer animo zijn, dan kan het misschien wel weer opgestart worden. Ja. Maar Nou, je had het net, coronatijd is het. Je had het erover van, er kan nog wel uitgeleend worden. Dus zo'n EHBD-koffer of belevingskoffer kan ook uitgeleend worden. Op wat voor momenten is dat? dan kun je via de website van de bibliotheek kun je dat aanvragen. Of je kunt even bellen naar de bibliotheek. En we hebben een afhaalbiep. En dat is maandag tot en met vrijdag van 10 tot 2 en van 10 tot 12 en van 2 tot 4. Maar er moet wel een afspraak voor gemaakt worden. Ja, om niet te lange rijen krijgen Ja. natuurlijk Ja. bij de deur. Oké. Ja. Nou, was ik in de voorbereiding hier voor deze avond, was ik in een belevingskoffer aan het kijken. Maar ze hebben er ook eentje van Venray. Ja, we hebben... En daar heb ik kaartjes uitgenomen. En nou ben ik heel benieuwd of jullie weten hoe en wat. Ik ben niet zo'n echte Venraytse, zoals ze dat hier zeggen. Ik zie er wel een van Thijs Pek, maar goed, dan nog. Hey, dan heb ik het woordje, de uitspraak, thuis thuis. Wat wil dat zeggen? Weten jullie dat? Thuis thuis. Ja, Marita, Ik weet het jij wel. weet het. Thuis thuis. Ja, Catherine, ik spreek geen dialect. Ja, ik ook niet zo, maar Ja, Pedro? Ik weet het echt niet. je weet niet. Het is een thuis, zegt me niks. Ruil om ruil. Ja. Oftewel gezegde voor het ruilen met dichte beurs. Ja, dat is zeer belangrijk natuurlijk, hè. Oh, deze vind ik ook wel leuk. Tussen de soep en de erpel. Wat wil dat voor uitspraak zijn? Ja, vlug even tussendoor. hè. Snel tussendoor. Ja, inderdaad. Oeh god, hier komt te rennen. Iets verschandaliseren. Waar is dat?
iets kapot maken. Iets kapot maken. Nou, Ja. ik vind het nu al even voldoende, want het is toch niet zo makkelijk zo, die uitspraak. Volgens mij kan ik ook die koffer wel gebruiken om een beetje mijn Dus venreis bij te spijken. Ja, en Nou, de, je hebt het... de koffer is hier en daar zit ook heel veel fotomateriaal van Venray in. En Venrayse liedjes. Hartstikke leuk. Och. En Thijsbeek Ja. Blues, let op. de Thijsbeek Blues Ja. staat hierin. En hier is ook nog de klapper met zin in zingen. Oh, wat leuk. En Daar komen vast veel mooie reacties op, denk ik. Of niet? Van de mensen die dat lenen. hij is nieuw, hè? We hebben hem net klaar. Oh, oké. Oh, nou dan is het helemaal een plaatje. Hij Marita. is zelfs nog niet zo ver klaar dat hij uitgeleend kan worden. Oké. Want hij moet nog opgenomen worden in de catalogus. Oké. En dat moet via Maastricht. Maar dat zal binnen nu en Er 2 zal een weken wel wachtlijst komen. gebeuren. Ik ben ervan overtuigd. Ja, Ja. hartstikke leuk. En 2 leuke cd's nog. Eentje met liedjes in het Venrays. En eentje van Mirjam Aerts met mooie liedjes. Bekende Venrayse, Ja, hè? Met dat klopt. ook, kerkenliedjes, zeg maar. Ja, Nou, ik denk dat we nou zo'n beetje tot aan het einde komen van deze avond. Ik pak heel eventjes, want ik heb wat toegestopt gekregen natuurlijk, wat we nog mogen vermelden. Nou, in ieder geval willen we de gastsprekers Pedro en Marita heel hartelijk danken. En ook de gastvrijheid dat we hier mogen genieten van de bibliotheek. Wat ik nog eigenlijk wil vermelden is ook de nieuwsbrief. Het Alzheimer Café Venray heeft ook een nieuwsbrief. En als u zich daarvoor wilt aanmelden, kunt u dat doen bij Joke Halmans. Dat is de coördinatrice van het Alzheimer Café Venray. We zijn ook trouwens te volgen op Facebook. Hè? Wisten jullie dat al? Ja, goed zo. Heel belangrijk. Facebook, het nieuwe... gebeuren, zullen we maar zeggen. Maar in ieder geval, Alzheimer Café Venray kunt u daar ook op vinden. Dan hebben we nog 8 februari de volgende uitzending. Zal ook echt wel, neem ik aan, online gebeuren. En dan zal het thema zijn, leef je leven met dementie. Voor nu wil ik u allen heel hartelijk danken voor deze avond. En tot de volgende keer, zou ik zeggen. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. tot ziens.